Een goedemorgen. Goedemorgen. Och, je ziet hem bellen. Ja, ik bel terug, ja? Een goedemorgen. Ziet geen mevrouw? Is het, wat zei Timpen? Timpen, ja. Timpen. Ja. Dat ziet geen? Ja. Ah, en je woont hier ook. Ja. Je wat wil je weer zien? Nee. Nee? Alleen. Ja, alleen programma onderweg. Ja. Kent je het? Ja. Ja. En nou worden wij eigenlijk heel benieuwd naar de gevel van dat huis. Dat is die meneer de eigenaar. Echt waar? Ja. Oh. Aha. Goedemorgen. Ze moeten je hebben, Ben. Is het Ben? Ja. Nou. Vul maar. Hey, bedankt hè. Ja. Fijne jaarwisseling alvast. Nou, Hallo. goedemorgen. Goedemorgen. We waren net bij jou aan de deur. Veur? Nou, voor de geweldige gevel. Oké. Ja. En we hadden ook al bij jou aangebeld, want jij ziet meneer Sulman. Ja, dat klopt. Want dat zoog ik dat door bij de bel, het bordje Sulman, maar dat maakt niet eens open, want ja, je wordt niet toes. Gewoon het toes, dan is dat heel normaal. Maar wat is het verhaal van dat prachtige gevel? Wie heeft het gemaakt? Dat is, even kijken, de artiest staat onderop. En dat is eigenlijk een initiatief geweest, volgens mij geworden toen van de Plus. Ja. En dat kost toen eigenlijk, die hebben een prijs, zo'n prijsuitreiking gedaan. En de jonge dame een stukje verderop, die heeft toen eigenlijk dat idee gebracht. Dat ging eigenlijk voor de Plus van, om de buurt gaat leuker te laten uitzien, gaat verbetering en zo. Oké, maar die moer is van nog? Ja, het pand is eigenlijk van ons. Ja. Maar dat is door het prijsuitschrijven is dat toen eigenlijk gekomen. Die heeft daarop ingeschreven, die heeft gezegd dat is een mooie eigenlijk, want ja, dat is eigenlijk gewoon een kale muur, maar dat kind gaat met. Ja. En toen is het eigenlijk doorgekomen toen. En, maar kwamen ze op een gegeven moment bij jou aan de deur om te vragen van of ze ook een muur mochten beschilderen? Ja, dat is in een overleg gegaan, ja. Okay. Ja. Dat is een overleg ook met de buurt. Die heeft eigenlijk dat idee heeft ze ingegeven toen bij de Plus. Ja. En die houden ze gaat, oké, dan gaan we het maar doen. Ja, nou, ik vind het resultaat, ik vind het chic. Ja, dit volgens mij is het van James Jetlag. Hij is de artiest. Dat staat ook links onderin. Ja, heb ik gezien. Ja. Is het heel vaag, is het? Ja, hij heeft er dat zo fijn onderin en hij heeft ook volgens mij die muurschildering daarachter bij de mold gemaakt. Oké. Dus om het hoekje. Wat heeft het de buurt gebracht? Ja, het is een herkenningspunt, hè. Pokestop. Of Pokémon Go. Ja, een Pokémon. Ja, het is een Pokestop geworden, ja. Dat inderdaad ook, ja. Geweldig. Ja. Een Pokestop. Ja. Dus die stond heel druk... ja, mijn broertje zit er altijd Pokémon te verzamelen. uit de buurt met... ja. Geweldig. Maar dat is ook een herkenningspuntje geworden. En het fleurt toch een stuk op, hè. Nou, ik vind het... toch, nou ja, als ze aan de murals dings, dan denken ze ook vooral aan Heerlen, want daar is er ook heel veel. Ja. Maar ik vind het wel enorm leuk geworden en creatief. Ja. En als ze aan de naam James Jetlag, heb je hem gezien? Nee, ik word zelf toevallig toen... Heb je hem gezien? Ja. Ziet het er een beetje uit als een James Jetlag? Ja, op zich wel, ja. Ja? Dus geen uitgeslapen type dus? Maar dat moet ook niet bij artiesten, denk ik. Ja. Nee, moet een beetje, dat moet... Echte artiesten leven s'nachts. Ja. Hey, wat doet gij zo in het dagelijks leven? Ik werk op een fabriek in de buurt, Tardinox. En daar heb ik skraalmachinist, heftigchauffeur. Dus, en hier is tot 2000 is hij een winkeltje geweest, supermarkt. Nee. Dat hele pand. Ja. Oh, dus het was een supermarkt? Het was een supermarkt, ja. Vroeger wordt het nog. Maar woonde jij toen al toen dat winkeltje er was? Ja, ik heb het in 2000 heb ik het eigenlijk dicht moeten maken. Want het was niet meer rendabel eigenlijk. Ik werkte zelf nog aan de winkel. Ja. En het wordt toen niet meer rendabel, dus heb ik in 2000 weer de euro kwam. 2000 of 2002 heb ik het toen toegemaakt. Maar er was aan de omstelling nog en het bracht eigenlijk wordt het niet meer rendabel. Dus je wordt eigenlijk supermarktondernemer? Ja. De laatste in de kaker eigenlijk. Goh. Want nu wordt alleen nog, nu is alleen nog de frituur, hè. En dan wordt geen klant bij meneer? Ja.
En van, Ja, maar dat is dan wel jammer hè, dat dan de laatste buurtsuper in Kakert, dat Hier is niks meer. ja, nee. er is helemaal niks meer. De frituren die wat op het ding zit, gaat ook weg. Of die is al weg. Ja, die is al weg. Dus zelfs de frituur redt het niet, hé? Ja. Ja, die moest weg, die kreeg de bedoeling niet verlengd. Ja, dat komt volgens mij Movara of zo. En die hadden zoiets van ja, we kunnen niet dingen tot onze klanten of onze dingen dan daar naar de frituur. En wij zijn eigenlijk voor de gezondheid, dus dus er werd de vergunning niet verder, wat ik begrepen heb. Oh. Dus dan is er in de kaker eigenlijk helemaal niks meer. dus een frituur is niet goed voor de gezondheid? Ja. Ja, het arbeidenvaartje nog, ja. Onderin de boer. Oh. Dat is dan nog, dat is het enige wat nog een beetje de dingen is dan eieren, arbeid, Is er nog een wat café groenten. in de buurt? Cafeetje is er ook nog één, Bacchus. Maar of die nog, ja die is er wel nog. Die lag iets tegenover de dingen op de grote Ja. weg ook, bij de kerk. Maar is het nog, En wel, dan, is het nog wel een beetje leuk wonen, hé? Ja. Ja? Ik zou net weg willen. Nee? Ik zou net weg willen. Waarom niet? Nee, dit is gewoon de kinderen het is echt nog een fijne, gezellige buurt. Ja? Als er wat is onder elkaar, jawel. Ik zou net weg willen. Ik zit nu al bijna 20 jaar hier. Goed zo. Dus Goed ik zou, ik Hey, zou en net weg willen. hoe is het met de voetbalclub? Die is niet van mij. Ik ben geen voetballer. Oh, Nee, ik ben geen voetballer. hoe het is nee. gekregen? Ja, dat de is jas. voor te wandelen, voor te werken en zo. Is dat, nee, voor mij is En wat contactsporten. ziet je van elkaar? Dat is mijn zoon. Ah! Ja, dat is de En oudste zoon. En waar wordt ze geweest met pap? Ja, we zijn even plaat op gaan halen voor het isoleren. Ik kom maar terug gewoon hier, dus Ja. moet alles wat dicht. Ja. En, nou, dan maak je niet. Nou ja, ik ken het verhaal van uitwonende kinderen die weer naar huis komen en misschien ook wel weer weggaan. Ja. Maar waarom terug naar huis? Ja, eigenlijk meerdere. Ik zit nu in Heerlen dan. Het is op zich niet verkeerd, maar ik vind het hier toch leuker. Ja. En daar toch ja, een leuk buurtje, dus ja, Ja. waarom niet hè? Ja. Als ik kan. Ja, Dus met dat is- dat is met plek. hoeveel zijn jullie dan? Er Straks? zijn, met z'n ja, vieren. er is nog zijn broertje woont nog een keer. Ja. Oké. Zijn jongere broer. En de vrouw? En de vrouw. En de vrouw. Ja, dus met z'n vieren. Ja, met z'n vieren. Maar, En de honden. hey, en jouw broertje, hoe oud is die? Die is 23. 23. Ja. Broertje. Ja. Ja, En jij, hoe oud 23. ben jij? Ik ben 28. 28. Ja. Maar hoe gaan jullie dat dan? Want is dat gedeelte waar vroeger de supermarkt was, is dat woonruimte? Dat is nou woonruimte. Ja. Want wij zagen aan de andere kant. Dat is ook een deur. Ja, Ja. Dat is eigenlijk de achterdeur van de dingen. Ja, kijk, dat bedoel ik. Aan de achterkant is de helft, aan de voorkant de want daar helft. hadden we ook aangebeld. Ja, Daar kwamen we pas heel laat achter. Toen hadden we hier gestaan, hadden we bij u voor de deur gestaan. ja. En daar. Maar wie woont daar Daar dan? woont de jongste zoon. Oh, daar woont de jongste. Daar woont de jongste zoon. Oké, maar waar gaat de oudste wonen Die dan? gaat hier voren. In het voorste gedeelte. Hé man, Hier bij de dinges. Bij de ingang. maar zijn dat dan. Is dat één adres? Is een, Hey, ja, Sammy! dinges, zijn tweede. Dat is eigenlijk 12A dit hier. Oké. Dit is 12A. En wat? En de winkel is toen dicht gegaan, dus Oké. ja. Nou, en de dan zoen komt- heeft er zin in. Die heeft er zin Ja, in, lekker in het ouderwetse het buurtje wordt ze opgegroeid. Ja, man. Is ook Ja. voor een groot gedeelte. Ja, ja. En wat vinden papa en mam ervan? Om weer alles onder één dak Ik te vind, hebben? ik vind het heel fijn, ja. Ja? Ja. En het zal ook denkelijk de toekomst worden van, ook van Nederland. Dat we weer allemaal lekker, ook financieel. Ja, hoeveel werk is er nog? Ja, Probeer en, maar werk te vinden. Ja. Dus als iedereen nou, ja, zeg maar bijna parttime zou kunnen werken, dan zou je het ook al kunnen runnen. en woningen zijn Met voor z'n allen. starters bijna niet beschikbaar. En B, onbetaalbaar vaak. Ja, Dus eigenlijk is dat misschien... ik denk dat dat langzaam de toekomst gaat worden. maar, Dat we allemaal met vind je het een goede ontwikkeling? Ja, dat is een goede vraag. Een beetje wel en een beetje niet. Kijk, eigenlijk moeten ze op zichzelf kunnen. Maar stel je hebt nou een heel groot huis en iedereen moet in het huis zelf. Nou hebben we nog een beetje de privacy. Ja. Maar ja, hoe ver moet je daaraan gaan? Ja. En ja, eigenlijk zou je op jezelf moeten kunnen gaan. Ja. Dat is wat wij wel nog in onze tijd gehad hebben. Ja. Alleen Maar- nou op dit moment wordt het moeilijker en moeilijker. De verdiensten worden steeds minder. Ja, de uurlonen.
En als je bent pas met 18 mag je stemmen, weet ik wat allemaal. Maar met 23 ben je pas volwassen voor volwassen loon. Ja. Met 21, 22 jaar Dat is werken. toch 5 jaar? Ja. En de jeugd die werkt gewoon nog voor €3,50, €4 bij de McDonald's. Ja. Tot 21, 22 jaar bijvoorbeeld. Dus die ontwikkelingen zeg ik, ja, dat klopt ergens iets niet. En het wordt allemaal duurder. Dus ik denk dat dit toch een beetje toekomst gaat worden. Dat iedereen probeert toch een beetje meer bij elkaar te gaan. Ja. Wat doe jij voor de kost? Op het moment trek ik helaas thuis, maar ik ben eigenlijk taxichauffeur. Oké. Dus maar ja goed, dat is momenteel ook niet heel veel. Dus, Ja, taxi is ook niks. Nee, dat is inderdaad op dit moment ook heel lastig. ja. En het was Ik heb eigenlijk, er wel ja, een heftig gehaald dan, dus hopelijk daar wat mee te kunnen. Daar is iets meer werk nou in, maar ja, dat blijft natuurlijk nog wel. een zelftruckchauffeur. Ja, dus Ja. helaas. Ja. op Bij dit jou op moment het werk gaan vacature? Op dit moment ook niet. Daar is het wel heel erg druk, maar ja, ze proberen toch altijd met de vaste mensen alles te Ja. regelen. Hè. En dan moest het ook niet van u verdrieven, hè? En dan weer bij Inderdaad, man ja, wonen ja. en dan ook nog op dezelfde... Ja, nee, inderdaad, ja. Hey, maar, Nee, maar dit is- leuk, succes Dankjewel. hè, met ja, de oude nieuwe woning. Ja. Ja. En nou ja, we hebben dit dus nog in 2020 opgenomen voor de lui die nou kijken. Ja, Maar ik zeg even goed jongens, een we maken goede er het beste jaarwisseling. van. Ja, we maken er het beste van. Precies. En dat Niet bij de pakken gaan neerzitten. Dat Nee. doen er genoeg mensen, dus gewoon Ja. positief blijven. Ja, dan zijn we met wat minder en dan passen we het hier en daar een beetje aan. Dus Roeien met de riemen die we hebben. ja, daarom.